Goedemiddag en welkom bij Joert. Een speciaal politieteam pakt criminelen alles aan wat ze met haar illegale activiteiten verzinnen hebben. Dat zogenaamde aanpakteam is zo'n 2 man actief in Nederland. Vooral bij hennepkwekers valt een soort heljen die verzinnen een soort geld met de verkeer van softdrugs. Die het ministerie vindt dat er een eind aan komen moet. Het mag niet zo zijn dat iemand gewoon een luxe leven verder leidt nadat hij een gevangenisstraf erop heeft zitten. En voor de mensen die veroordeeld zijn, komt het ook heel hard aan als je ze in hun verdiensten raakt, in hun portemonnee raakt. Want veel van dit soort criminaliteit gebeurt heel berekenend, gaat echt om het financiële gewin. En als dat niet wordt afgepakt, nou, dan doe je het niet goed. Het doel is om dit hier haast 6 miljoen euro aan te pakken van criminelen in Nederland. Goed 4 en een hele kilometer aan stroomkabel is van het weekend stelen van een bouwplak in Bolzert. De scheer die rent in het 10.000 euro's. De dieven die de kabel stelen, gaat het vooral om de binnenkant, want in de kabels zit koper en dat is op dit stuit een soort geldwerk. Dit is professioneel werk geweest, want dat kan haast net oors. Koper is momenteel is een hot item en daar wordt echt wordt er op zo'n op bouwplakken en dat wordt gewoon proberen te stellen. De laatste tijd binnen koperdieven hield hij meer actief in de bouw. Dat ze onder oren komen omdat bouwbedrijven bezuinigen op de beveiliging. Bouwplakken worden zo een makkelijk doelwit. Ik bij het spoordeel wordt een soort koper stellen. De vakbonden die binnen Lilk omdat Burggraaf zijn betonfabriek Newton dochs 4 geen litten had. Ze vinden het een goedkope wijze om van het personeel aan te komen. Het betonfabriek Newton waar vliene wieken failliet verklaren. Nevens de directie gaat het om een verzin en zo het faillissement onvochten worden. Intussen is duidelijk dat Burggraaf net in beroep gaan zal. Ja, dan ben je natuurlijk wel verbijsterd van potverdorie, nou wordt het gewoon doorgezet en dan staan die 14 man op straat. Dan kun je niet meer van een ongelukje spreken, maar dan zeg je van goh, de werkgever die gebruikt dat faillissement van 3 mei om met een soort kousanering van 14 werknemers af te komen. Nevens de directie wie het praktisch net mogelijk om het faillissement nog te keren. Het werk van het betonfabriek wordt nou oornaamd door de oren onderdelen van Burggraaf. Het bedrijf zei dat net alle 14 mensen die in krijgen zullen om het specialisten binnen die ze neder gaan. Een jongen van 14 jaar uit Drachten is veroordeeld aan jeugd-TBS en 163 dagen celstraf voor de oerval op een echtpaar. De jonge oervaller had met 3 orenvrienden in november een echtpaar van 87 en 83 jaar oud in een wenning onder Schwarzenberg-Leen in Drachten oervallen. De man waard door de maskeroervallers skopt en slijn. De oervallers namen geld uit de wenning mee. Bij een eenzijdig ongeluk op de Beeksterwei in Beestersweg is een man van 24 jaar uit Drachten van de moon slim verwoenen rekken. Voorbijgangers zeggen de auto mee erin de beknelde man. Hij heeft verwoening soms in gezicht en skonk en is naar een ziekenhuis in Greens gebracht. Voor de eerste keer slaan de Wateilanden, inclusief Texel, de handen in om meer toeristen te loeken. Een nieuwe campagne die het 3 ton kost, maar jaarlijks aan 25.000 extra toeristen opsmieten. De campagne richt het hem vooral op de inwoners van Midden- en Zuid-Nederland. Die weten de eilanden nog net echt te zien. Reclamefilmpjes op de landelijke en regionale televisie, maar ik posters op de aanprijs in Bijgelijks Amsterdam zullen dat verhoren matten. De gearworking met Texel is opmerkelijk. Daarbij komt dat Friesland 2 ton in de campagne stekt en de provincie Noord-Holland niet betelt. Het besef is doorgedrongen dat wil je succesvol zijn, dan moet je allereerst de Wadden collectief neerzetten in Midden- en Zuid-Nederland. En dat doen we vanaf vandaag samen met Texel, samen met de 4 Friese Waddeneilanden. En die samenwerking die gaat wat opleveren. Een complete fabriek gehuurd in Driels op transport naar Duitsland. De fabriek is ontworpen en bouwd door Auto National in Driels. In Duitsland zal het gebruikt worden om glijlagers te matchen. Hier begint het transport en dan wordt het de komende man in Duitsland in elkaar zet. We hebben nu een jaar in opdracht en al jaar zijn we bezig geweest met de klant om uit te voegen hoe ze we dwan en totdat de klant opdracht joeg in februari verliedt hier. Ja, dus het is wel een mijlpaal nou weer. Vrienden hier moest Auto National nog 12 mensen dienen aan omdat ze het in werk hier. Intussen is het bedrijf weer zoen en loopt de economie weer wat aan, maar rond de van personeel eerder nog net. En dan nog het waar. Joen vannacht is de kans op Rijn. Het een graad of stolven. Morgen in de loft beroen, maar het bloot droeg. De temperatuur lijkt tussen de 16 en de 19 graden. Er zit een zuidwestenwind die matig ontkrachtig is. En ontzag weer het Frieske Nijs voor nu. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een Nijjoerd. Nog een goede dag verder.